gemist. Zo. Heel erg gemist. The one and only. Hier staat een krantbaaltje gevoerd. Oh ja. Maar dat is wat rustig altijd, hè? Ja? Ja, een beetje stampen. Ja, nou. Maar hij zweet er ook een beetje. The queen. Oh, daar is hij weer. She's back. Nou. Nou. Waar we erheen? Je mag daar eens voor even staan. Ja, maar wel even afgespoeld. Ja. Wij die kunnen gelijk wel even passen. Nou, weer blij? Ik ben heel blij dat ze er weer is. Nou ik? Kom maar Uniek. Sjors. Geertje. Zo. Hé, lekker thuis. Nana. Nou, oh ja. Kijk wat jij deed. Oh, jij doet nog in. Oh, braaf. Als het goed is, zit hij erin. Hoe heet die verhaal van Sali? 1, 2. Tekla. 1, 2. Nou, dat is helemaal goed. En het eind is die peulen in. Niet dicht. Taaie Rijn. Nee, eigenlijk moet ik vrienden nou even aanlezen. Nou, hoe zit het in beeld? Ja, worteltjes moeten eruit zitten. Hoe, 1865 op het eind. Kijk, die kan wel dichtgeplakt worden. Kom ik goed, hè? Ja, je het helemaal goed. Los hoor. Deze zit krijg die in. Ja, 1986. Ik heb pen. Tekla, Peer Hierkes. Alleen voor mij, hè? Ja. 9848. 9848. Ja, dat is Kaartjes van hem hebben. Herfelijk ook. Die kan dicht. Ja, die kan. We hadden niet zo'n grote oogst dit jaar. Hij had 2 drachten merries verkocht toen. Oh ja. Oh, op dit moment. Ja, Omdraaien. zo wel. Zo. Kleer. De chip. Hier zit hij in. Ergens. Verstopt. Ja, juist. 1922. 1922. Ja. Ja.
Sorry jongen. En moeders nog. Rijntje. Daar zit Rijntje. hier in het tuinrein. Tijeroin. En ook krijg een Rijntje. Deze mag dicht, hè? Die mag dicht. Rijntje staat erop. Ja. Joeke is daar nog. Daar ben Glendy, Daisy en Spidey. En hier is Rakker. Rakker! Hier is al het chillen. Kom eens. Is alles. Oh. Nou, dat doet Joeke de hele dag. En dit doet Kiki de hele dag. Dus. Hey, kom eens. Hey, Glendy. Kom maar. Glendy. Hey, Spidey. Hey, Glendy. Ja, braaf hè. Dat is Glendy. Oh. Oh, naar beneden. Hey. Oh, braaf. Dat is zelf, hè? Denk erom. Nee. Net bieten in mijn telefoon. Oh. Het is wel leven, hè? Hoefke? No? Nee, net bieten.